Leuk dat jullie weer kijken. Nou, het heeft aardig geregend. Ik hoop dat we volgende week uien en bieten kunnen zaaien. Daarna hoop ik direct door te kunnen gaan met aardappelspoten. En daarom ben ik alles aan het checken of alles nog goed functioneert en alles goed werkt. Nou heb ik deze kantelaar gebruikt om grondkisten leeg te storten. En dan zie ik dat hier toch een klein scheurtje in het lager zit. Dus ik ga dit lager vervangen. Ga even een nieuw lager bestellen bij Kramp. Ik heb nog een doosje. En besteld. Heb ik in ieder geval tenminste weer een reservelager. Voor als de volgende keer dat lager kapot knalt. Ga ik hem eraf halen. Hij was al een tijdje kapot. De roest zit erop. Pakketje Kramp bezorgd. Alles nog even vastdraaien, is het weer klaar. $50 mm totaal. Het wordt tijd dat het een keer voorjaar wordt. Aan de vogelstoren wordt het voorjaar. Marcel en ik laten natuurlijk alles zien wat we allemaal in de schuur hebben. Bij mij zitten alle schuren op slot. Gaan we eens even in de trekker kijken. Waar de GPS is. De GPS is eruit. Dus als je inbreekt, alle GPS is altijd uit de trekker. Als er geen chauffeur in zit. Bij Marcel is de boel opengebroken en gestolen. Balen als een stekker. Nobody present, watch out. Booby traps. Security is watching you. Have a nice day. Ja, ik heb alle deuren, alles is op slot. En booby traps, ja, ga ik natuurlijk niet vertellen wat ik opgezet heb. Camera's, ga ik natuurlijk niet vertellen waar die allemaal zitten. In de trekkers is niks te halen. Dus 5713. Geen GPS. 6460. Geen GPS. 6445. Geen GPS. Ik zal wel uitkijken hier voor de booby traps. Verder zit alles achter slot en grendel. Ja, behalve die kunstmest. Dat is natuurlijk ondertussen ook wel een vermogen waard. Ja, mini knallen overstorten.
Maar hoe worden nou die mini-knollen geproduceerd? Eerst pakken ze een goede knol met het goede type. Die wordt onderzocht door de NAK. Daarna laten ze een spruit groeien en die gaan ze versnijden in allemaal kleine plantjes. Die kleine plantjes zetten ze in voedingsbakjes. Daarna laten ze groeien en gaan ze weer snijden. Zo krijg je heel veel plantjes. En al die plantjes gaan ze in potjes zetten met potgrond. En die laten ze groeien in de kas. Daarna kunnen ze per plantje 3, 4, 5 knolletjes oogsten. En dat zijn deze knolletjes. En die ga ik dus planten wat mijn uitgangsmateriaal is als PB1, PB2, 3, 4. Vrachtje Lady Anna, losgestort, 3545. En de volgende staat alweer klaar. De poters die we vorige week behandeld hebben. Nou, Levi die is vandaag weer aan het stage lopen. Die gaat alle poters een keer draaien om ze los te maken en rustig te houden. Na een prachtige maand maart hebben we toch veel op land kunnen doen. Van de week echt een slechte week gehad op land. Niks kunnen doen, veel regen gehad, hagel, sneeuw, van alles. Nou is dus de vraag aan jullie, had ik nu uien en bieten moeten zaaien? Zo nu en dan denk ik, ik ben blij dat het er niet in zit, maar wanneer kom ik nu wel aan het zaaien? We hebben toch nog wat aardappelen af kunnen leveren van de week. De laatste aardappelen staan hier in de koeling. Zijn toch best nog heel veel klussen. Ik wou je nog reageren op de vlog van vorige week. Er zijn ontzettend veel reacties gekomen over de kringlooplandbouw en de kunstmest.
Hartstikke bedankt daarvoor, voor alle reacties. Ik ga daar niet allemaal op reageren. Want dan heb ik nog een avondje werk ermee. Maar het was wel hartstikke leuk om al die reacties te lezen. Ik ga eens even kijken hoeveel dat het hier geregend heeft. Het is nu weer mooi weer tussen de buien door. Mijn zenkropmeter die staat hier. Alleen, ja, het batterijtje is leeg. Dus ik moet het batterijtje vernieuwen. Dus ik ga eens even kijken in de regenmeter. Hoeveel dat het hier de laatste week geregend heeft. Hier tussen de 30 en de 35 mm. In december had ik zwaar mijn twijfels over het tarwe zaaien. Maar uiteindelijk is het toch nog goed gekomen met die tarwe. Hier moeten de uien komen. Nou, het ziet er op het moment ongelooflijk nat uit. Dus geduld hebben. Wij zijn toch wel erg afhankelijk van het weer. Ja, nou hoop ik toch volgende week, eind volgende week, uien en bieten te kunnen zaaien. Maar dan zal het nu toch wel eens droog moeten worden. Dankjewel voor het kijken naar deze vlog en tot de volgende.